Goedemorgen allemaal. Poeh, het is nog wel vroeg zeg. Het is bijna 8 uur. Iets later dan ik had gepland. Maakt op zich niet uit. Zoals je kunt zien, de 24 uur van de Nürburgring is nog in volle gang. Ik ga dat niet helemaal bekijken dit jaar. Ik ga zo meteen naar Düsseldorf, naar Cars & Coffee. En ik hoop eigenlijk dat ik onderweg nog wat tijd kan goedmaken. Dus nu even mijn haar doen, broodje eten, koffie drinken en weg. De bank. En nu de Duitse autobaan op. Volgens de Navi ben ik er rond 9:50. Ik denk dat het sneller kan. Oh man, de Duitse autobaan, dat blijft toch fantastisch. Kijk dan, gewoon zo hard als je wil. En geen auto te zien. Dus even kijken hoe hard die up wil. Nou, heel veel harder gaat het niet. Het is ook maar 169 in het echt. Dus een hele snelle auto is het natuurlijk niet. Maar op zich is dit genoeg. Bouwstellers, die zijn altijd wel weer geschikt om de snelheid eruit te halen. Sorry. Ik ga nu een heuse 60 km per uur. Pff. Dat schiet natuurlijk niet op. Inmiddels al wel 5 minuten van de tijd afgereden. Oh, wat een snelheid. Wat een power. Ja hoor, ik ben inmiddels in Düsseldorf. Nou, eens even kijken of we Cars & Coffee ook nog kunnen vinden. Dat zou toch wel extra leuk maken vandaag. Ik denk dat ik het gevonden heb. Teer, ging jij? Ik ben gearriveerd en ik moet zeggen, ik heb nog nooit zoveel spottetjes bij elkaar gezien. Het is echt ongelooflijk. Er zijn zoveel mensen hier die allemaal op straat staan te wachten totdat er eindelijk iemand met zijn supercar vol gas voorbij komt. Alles bij elkaar best snel gaan, iets meer dan een uurtje. En ik denk dat het een goed moment is om nu te stoppen met praten in de camera en auto's te gaan kijken, want er staat wel echt een heleboel vet aan. Waar ik ben terechtgekomen, dit is te gek. Ongelooflijk, zoveel dikke auto's. Oeh, deze vind ik wel gaaf. Het ziet eruit als een Lotus Super 7-achtige, maar er zit een Honda S2000 motor in. Absurd hard. Feestje is natuurlijk niet compleet zonder Prior Design. Het kan je smaak zijn of net niet helemaal, maar man, wat is dit gaaf zeg.
in mijn ogen de beste kleine auto die BMW heeft gemaakt. De beste M5 die BMW ooit heeft gemaakt. Maar dan, wat zie je hier? Dit is wel interessant. Ja, den wollte ich jetzt noch polieren. Net even een babbeltje gemaakt met Mr. Schmee 150. Ik denk dat tegen de tijd dat deze video uit is dat duidelijk is, maar hij heeft zijn 675 LT verkocht, heeft hij net verteld. En er komen 5 auto's tot het einde van het jaar. Bizar. 5 auto's. 675 LT Spider en nog 4 andere limited editions. Heel apart dit. Betreffende het evenement vandaag. Super! Kijk even hoe laag een Ford GT eigenlijk is. Het is wel echt een van mijn droomauto's ooit. Yeah.
Cars & Coffee Düsseldorf, groot succes, wat een vet evenement. Je kunt gewoon, ja, je gewoon merkt dat hier veel geld zit, veel rijke mensen die met veel dikke auto's graag even voorbij komen. En ja, het wegrijden, ik vind het nog wel spannend hoor, ik was blij dat ik achter een hekje stond. Maar ja, nu weer richting Enschede, ik ga vanmiddag Formule 1 kijken, dat ga ik echt niet filmen, want daar komt bier bij kijken en dat komt vast niet goed, dus beter van niet. Bedankt voor het kijken. Abonneer je als je dat nog niet hebt gedaan. Mocht je dit een leuk filmpje vinden, geef even een thumbs up. En ik zal binnenkort even wat nieuws posten. Einde van deze vlog.